Het Lauwers College, CSG Liutger, Dokkinga College, Pro Dokkum en de inspecteur Boelenskwallen gaan op bestuurlijk vlak fuseren. Die zitten met je waar er een sanneemde intentjury in komt tekenen op de VMBO-vakskwallen in Dokkum. Het betekent voor onze 5 scholengemeenschappen heel veel. Wij zetten nu een belangrijke stap. De eerste stap naar een mogelijke bestuurlijke fusie. Er is nog heel veel nodig. Er moeten nog allerlei onderzoeken plaatsvinden. Maar dit is echt een verheugende dag. En we hebben daar ongeveer 3 jaar aan gewerkt. Dus we zijn blij dat we nu deze stap kunnen zetten. De krimp die het mogelijk in de regio Noordoost-Friesland patentspelen zal, is een van de punten waarom de squalen op bestuurlijk vlak fuseren willen. We gaan de krachten bundelen. We hebben veel kennis in onze scholen. Er zit veel innovatiekracht. Heel veel mensen die goed bezig zijn met onderwijs. Dat doen we nu al. En dat kunnen we straks misschien nog wel beter doen door samen te gaan werken. En die samenwerking gaan we op scholen, tussen scholen doen. Maar dat gaan we ook doen op bestuursniveau. Het budget alleen nog net voor het dadelijks dat elke squallen in Kwatten dezelfde naam had. Er komt vast een nieuwe naam voor het bestuur, maar we gaan de schoolnamen zoals die nu zijn, die gaan we behouden. We hebben sterke schoolnamen, mensen kennen ons ook, weten ook wat Dokkinga, Lauwers, Pro Dokkum, IBS, de afkorting van de inspecteur Boerderschool op Schiermonnikoog en CSG Liutger betekenen. En wij denken dat we dat moeten houden. Maar voordat de bestuurlijke fusie echt los kan, moet er nog heel wat zaken onderzocht en rapporteerd worden. De effecten van leerlingen, ouders, effecten van de lasten in de squalen en haar meewerkers, financiën en de gebouwen moeten in kaart gebracht worden. Ook moeten de onderzoeken nog toets worden door het ministerie. Na de voorbereidingen, we moeten een fusie-effectrapportage maken, nog heel veel onderzoek doen. En onze gedachte is dat we op 1 januari van 2022 in ieder geval een go hebben. Dat we dan in ieder geval weten hoe de vlag erbij staat en of we dan verder kunnen. Ik ga nu een flinke draai geven aan de propeller. En